Doet ik tracht de lach weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Mei midwinter. Midden in de winter is de dij kwad. Het is maar een uur of 5, 6 jocht en de nachten worden volle langer als simmerdijs. Maar de Kriesdagen vieren de mensen feest. Gewoon vieren dat de lietse poppen Jezus ben is en dat hij het licht door de wereld bracht had. Oren vieren dat het licht van de zinnen waarom komen zal. Dat pad op het dag dat de nacht het allerlangst is. Op 21 december. Want daarna worden de dagen weer langer en daar is elk blied mee. Maar is het vanzelfs ik wel allebei de vieren. Want het gaat al jaar over het weer komen van het licht. Kist het vieren met een kriesbeem en kersen en ballen. Of een houtblok in de hut. Hoe doe je hem straks bij hem thuis? Habe boeloe. Dat is Hetzer de haze. Hetzer. Wat nou stel je nou dat het Christfeest is? Wol bij Boeloe witte? Nou, dat is juist wel, hè. We maken een warm vuur in de hut. En dan zit ik in klasje dat ze leven pop is. En alle ben krijgt dan wat lekkers van ons. En we zongen een feestje over het licht en het vuur. En we hebben een kriesbeer mooi maken. Meester wil mij vieren, ja? Wat aardig, Hetzer. Waar weet kom ik bij hem los? Nou, maar ik maak ook mijn Sipke en Moeke Doet en Omke Willem en Wieke. Doe haast het maar druk, jongen. Laat het Hetzer. Daar zit wel wat in verzeld. Dat, als bij Boeloe terugrint op wij naar de bosk, moet hij eens even goed nadenken. Sipke? Klaske? En Hetzer die? Omke Willem en Moeke Doet? Wieke? Alle keer op één joen? Hoe moet ik dat hebben? Zo pratende rint er de bosk in. Het is haast al tjuster om binnen en hij merkt het niet eens. Dan schucht er een luchtskien. Tussen de bjemmen terug. Het is een kreut, warm lucht. Ja. Wat zou dat wezen? Zou dat het lucht wezen dat weer waarom komt? Mompelt er zeeft. Maar als het dichterbij komt, zucht er hokker lucht het is. Een vuur. Het is een vuur. Oh. En sure eens wat erbij zit. Ja, dat binnen Piesse Bobbeslag en Wikje de heks. Sst. Ik geloof dat ze wat zeggen. Zo, Wikje. Alweer een hierom. En wat brandt uw houtblok mooi, hè? Nou, kom Grif de zinnen weer om. Zegt het je? Ja, wist Piesse. Zat wij dus nou warm johan het vuur? Zo zullen wij u straks, als het weer maaitijd is, en daarna mijn midzimmer warm johan de kräften van de zinnen. Want elk denkt dat dit allemaal vanzelfs gaat. Maar wij
weet wel beter. Voor u is het altijd weer een wonder. Ja, Peer Boeloe is er stil van. Dan zijt er zegt. Ja, en zo is het. En daarom zal ik vragen of ik bij Beense en Wikje bij het vuur zetten mij. Dat is misschien wel het allermooist. Nou ja, en dan ga ik later vanzelfs nog wel heel even naar Wikke. En vooraast lekker sliepen.